Het energiecafé van Elkening is weer open. En ze hadden een duidelijk doel voor eigen. Wij hebben een afspraak gemaakt dat we eigenlijk naar een energie-neutrale economie, wereld moeten. Want ja, de ijskappen smelten, de bomen worden gekapt. Allemaal voor en door het grote geld. En wij komen toch een beetje in opstand. Wij willen gewoon proberen dat energieverbruik zo natuurlijk mogelijk te doen. Dus zonder fossielen, maar met zon en wind. De mensen komen hier omdat ze bezig zijn met hun huis. En dan weten ze niet precies hoe ze het aan moeten pakken. En ze vragen ook wel eens, kent u een bedrijf waar we dat dan kunnen doen? Nou, we hebben alle kennis hier staan. Want iemand is er dus voor de ramen, ASN voor de installaties, ook zonnepanelen. Dan is er nog een aannemer, Weidenaar en Drowa vloerisolatie. Dus deze bedrijven kunnen je hele huis energie-neutraal maken. Wij hebben in principe geen winstbejag. Wij zijn neutraal. Dus we staan hier niet voor een of andere firma. Wij geven gewoon onafhankelijk advies. En iedere woning is verschillend. Dus mensen die willen dan eigenlijk een specifieke aanpak voor hun woning. En dan proberen wij zo goed mogelijk in mee te denken. Vanwege het coronavirus wie het energiecafé voor december dicht. Nu is het weer open, op binnen vanzelfs wel maatregelen troffen. Natuurlijk nu toch wat minder hectisch dan in het begin met de crisis. En het is nog niet over, dus we zullen wel voorzichtig moeten zijn en extra maatregelen nemen. We hebben dus nu wel weer, het energiecafé is dus wel weer open. En er zijn ook spreekuren, maar je moet je wel van tevoren opgeven. Om in je eigen huis energie te besparen, is bij het energiecafé het juiste adres. Als je twijfelt, maar je voelt er wel voor om dat te doen, maar je weet niet hoe, kom hier naartoe. En vaak met hele eenvoudige tips, zoals kieren dichten enzovoort, kom je al een heel eind. En dan kan je een stappenplan maken en dan langzaam maar zeker daar naartoe werken. En het komt naar je toe, financieel. En natuurlijk voor de natuur is het geweldig, daar doen we het eigenlijk voor.